belangrijkste en bekendste jeugdprins van Limburg. Prins Gideon de Eerste van de Grens Ule. Met de prachtige hofnaar Luca. Hoogheet. Wie gaat het met u? Goed? Goed? Ja. Spannend? Ja, heel spannend. Spannend. Maar even vertellen, doe komt oorspronkelijk uit Oeganda. Je bent naar Vols gekomen en door had ze dich gevraagd om jeugdprins te worden. Ja. En doe zag? Alaaf, dit is mijn antwoord, ik doe het. En toen had ze die naar hofnaar uitgekozen? Ja, door Luca. Door Luca. Hoi Luca. Hoi. Als je het druk, is dat een drukke baan, dat hofnaar zie je? Jo. Oké. Luister, voorhand en wintersloop gehad. Vindt u het leuk om Limburg even wakker te zingen met uw eigen liedje? Steekt nog niet in de top 1111, maar dan weten de lui wie laat het is. Zullen we er geloven hier? Tuurlijk. Goed volle borst, jongens? Altijd. Dan geet het of even een stukje, hè? Vuzig, is met u alles jok, Isa vuzig. Hadden ook jouw mot, Isa vuzig. Pak die schroes bij je, de vuur vieren vaste lovend vuzig. Die vieren en doen bij je, Isa vuzig. En wist je Steven de B, Isa vuzig. Wat zei je, is wie dat je, de vuur vieren vaste lovend. We zijn nu allemaal bij je. Je vieren vastelovend allemaal bij je. Kunt zij niet vandaan, is dat toch Lanzia? Ja, zo vieren we carnaval. Allemaal bij je. Je vieren vastelovend allemaal bij je. Kunt zij niet vandaan, is dat toch Lanzia? Ja, zo vieren we carnaval. Hoogheet, hofnaar Luca, geweldig, geweldig. Ik denk dat Limburg wel weet welke kant dat u opgeet. Even een gans kort naar uw programma. Wie die is, een gegroete optocht. Hoe heet Gideon? Leuk. Leuk, wanneer is het? Welke dag? Zondag. Vasten of zondag is de optocht? En maandag. En mondig is het 2 keer? Ja. En hoeveel kilo snoepjes had ze om uit te werpen? Stond die allemaal veerdig? Kansenvolle tuten, doen ze? De garagebox. De garagebox vol zit er, pap. Dat is hartstikke goed. Hoogheet en hofnaar. Zou hier de kop